said in the program that there was going to be these different translators, I would be thinking that I was wearing every translator out and they were having to find someone fresh. Als het in het programma niet zou gestaan hebben dat ik verschillende vertalers zou hebben, zou ik denken dat ik de vertaler zou uitputten en ja, het minder leuk ging zijn. Thank you, girl. Thank you, girls, for the nice song. That was very beautiful. Dankjewel voor de prachtige lied. The cross of Jesus has inspired so much beautiful expression through song, through poetry, through writing, through the centuries. Het kruis van Jezus heeft ons zoveel inspiratie gegeven door de eeuwen heen, voor gedichten, voor liederen enzovoort. But you know, the crisis happened in Gethsemane, like we looked at this morning. Wat in Gethsemane gebeurd is, hetgeen dat we vanmorgen gezien hebben. That's when the decision was taken, and from now on in the story we just see how strong the decision in Gethsemane was as Jesus goes forward to his destiny on the cross. Daar zien we hoe de geschiedenis begonnen is en hoe Jezus aan het kruis, hoe het verhaal van Jezus aan het kruis begonnen is. And the story of him being arrested is one of the richest sections of Scripture, I think. Deze verhaal is een van de mooiste verhalen in de Bijbel. His trials afterwards are so amazing, the dynamics happening there. De uitdagingen, die zijn zo dynamisch. And in the climax of the entire Bible, Jesus hanging on the cross. En het hoogtepunt van Jezus die aan het kruis hangt. Doing something that no one has ever done, no one could ever do except him. Iets dat gebeurd is dat niemand anders kon doen behalve hij. The decision was made in Gethsemane. Het verhaal was genomen in Gethsemane. And the rest of the story helps us to understand how strong that decision was. En de rest van het verhaal helpt ons begrijpen hoe sterk het was. So, we'll have a prayer and then I would like to invite the Vincent and, is it Nathania? Natalie and the kids, I guess, to come forward. But we'll first have a prayer and then they'll come forward and share their reading from the story of Jesus being arrested. Hij Let's pray. nodigt Vincent om naar voren te komen voor een gebed. Father in heaven, you have been blessing us already this Sabbath and this weekend. Vader in de hemel, u hebt ons vandaag en reeds dit weekend gezegend. And as we read the story of Jesus, our hearts, as wicked as they are, En als we het verhaal van Jezus lezen met onze zwakke harten, they somehow want to find some reason for glory and praise to come to us. zoeken wij naar reden om u te prijzen. But there is no room for us to glory. Maar er is geen plaats voor ons om eer te ontvangen. And the more we see of Jesus, the more we say with Paul, En de meer wij van Jezus zien, de meer wij met Paulus kunnen zeggen: God forbid that we should glory save in the cross of our Lord Jesus Christ. God verbidden dat wij eer ontvangen, behalve de eer van het kruis. What Jesus did on the cross has inspired some of the most beautiful human expression during the last 2000 years. Wat Jezus aan het kruis gedaan heeft de mensheid geïnspireerd in de afgelopen 2000 jaar. And may it continue to inspire us. En mogen vooruit gaan om ons blijvend verder te inspireren. May it continue to bring beauty out of us from what you put in. Dat de schoonheid die u in ons gezet hebt naar voren mag gebracht worden. Come and lead us through your Spirit this evening. Kom en leid ons door uw geest vanavond. Speak to us Spreek tot ons and reveal your Son Jesus to us. en openbaar uw Zoon Jezus aan ons. In His name we pray. In zijn naam bidden wij. Amen. Amen. De tekstlezing voor vanavond gaat dus over de gevangenneming van Christus. We hebben dus de 4 evangeliën. Ik zal het stuk lezen naar het evangelie van Matthäus. Marcus? Ik ben Lucas. En ik Johannes. En terwijl hij nog sprak, zie, daar was Judas, een van de 12. En met hem een grote schare
met zwaarden en stokken, gezonden vanwege de overpriesters en oudsten des volks. Voorzien van lantaarns, fakkels en wapenen. Ze liepen voor hen uit en Judas naderde Jezus om hem te kussen. Judas, die hem overleverde, had hun een teken gegeven, zeggende, die ik zal kussen, die is het, grijpt hem. En leidt hem welverzekerd weg. Jezus dan, alles wetende wat over hem komen zou, kwam naar voren en zeide tot hen, wie zoekt gij? Zij antwoordden hem, Jezus, de Nazoreër. Hij zeide tot hen, ik ben het. En ook Judas, zijn verrader, stond bij hen. Toen hij dan tot hen zeide, ik ben het, deinsden zij terug en vielen ter aarde. Wederom dan stelde hij hun de vraag, wie zoekt gij? En zij zeiden, Jezus, de Nazoreër. Jezus antwoordde, ik zeide u dat ik het ben. Indien gij dan mij zoekt, laat deze heen gaan. Opdat het woord vervuld werd dat gij gesproken had. Wie gij mij gegeven hebt, uit hen heb ik niemand laten verloren gaan. En terstond trad hij op Jezus toe en zeide, wees gegroet, Rabbi. En hij kuste hem. Maar Jezus zeide tot hem, vriend, waartoe zijt gij hier? Judas, verraadt gij de Zoon des Mensen met een kus? Toen zij die bij hem waren, zagen wat er ging gebeuren, zeiden zij, Heere, willen wij met het zwaard erop slaan? Toen traden zij toe, sloegen de handen aan Jezus en grepen hem. Simon Petrus dan, die een zwaard had, trok het en hij trof de slaaf van de hoge priester en sloeg hem met het rechteroor af. De naam nu van de slaaf was Malchus. Maar Jezus antwoordde en zeide, laat het hierbij. En gij raakte het oor aan en genas hem. Toen zeide Jezus tot hem, breng uw zwaard weder op zijn plaats. Want allen die naar het zwaard grijpen, zullen door het zwaard omkomen. De beker die de Vader mij gegeven heeft, zou ik die niet drinken? Jezus dan zeide tot de overpriesters en hoofdlieden van de tempel en oudsten die op hem afgekomen waren, als tegen een rover zijt gij uitgetrokken met zwaarden en stokken. Of meent gij dat ik mijn Vader niet kan aanroepen en hij zal mij terstond meer dan 12 legioenen engelen terzijde stellen? Hoe zouden dan de schriften in vervulling gaan, die zeggen dat het aldus moet geschieden? Op dat ogenblik sprak Jezus tot de scharen. Als tegen een rover zijt gij uitgetrokken met zwaarden en stokken om mij gevangen te nemen. Terwijl ik dagelijks bij u was in de tempel, hebt gij geen hand naar mij uitgestoken, maar dit is uw ure en de macht der duisternis. Maar gij hebt mij niet begrepen. Doch, dit alles is geschied, opdat de schriften der profeten in vervulling zouden gaan. Toen lieten al de discipelen hem alleen en vluchtten. En een jonge man, die een laken om het naakte lichaam geslagen had, liep mede, hem achterna, en zij grepen hem. Maar hij liet het laken in hun handen en nam naakt de vlucht. Thank you very much. Hartelijk dank. Before I forget, because I'm likely to forget, Voordat ik vergeet, we have one more meeting tomorrow morning. hebben we morgenochtend nog een ontmoeting. And then my plan is to talk about the cross itself, the time, the 6 hours that Jesus hung on the cross. En dan zullen we over de 6 uur tijd dat Jezus aan het kruis ging hebben. So I'm likely to forget at the end of this meeting. Is there can we get 4 people, would be maybe another family, who would be willing to do the reading for tomorrow morning? Zijn er 4 mensen en misschien ook een gezin die de schriftlezing voor morgenochtend op zich willen nemen? To do what the 2 families have done today? Hetgeen doen wat we vandaag gezien hebben met familie Staantje en familie De Held. Ralph, should I just ask you who will do it? Ralph? Bezegeld. Or shall we ask for volunteers? You said there Zijn er was 2 other vrijwilligers? families. Zijn er nog 2 andere gezinnen? What? We cannot do it. It's not, maybe you can point out, otherwise I will have to airplanes. But it's the
family Meersma. And there is the Frankie, Familie Kaulier. Sophie, and her friend. No, they are also before. So. Would either of those families like to... Alain is making clear that he's not really interested. Okay, this is being sent out live. We should continue because this is... It's being sent out live. This is being streamed. Yes. Yeah. Okay, we should go on. Why don't you just say that? We should go on. This is live. People are watching this. We have them? Okay, come to me at the end of the meeting and I'll give you the verses. Na de for tomorrow. bijeenkomst eventjes samenkomen en dan zullen jullie de teksten krijgen. So now we are looking at the story of Jesus being arrested. Nu kijken we naar het verhaal waarin Jezus gearresteerd werd. Let's go to John 18. Johannes 18. In John 18, we see, John doesn't tell us much about the Jesus in Gethsemane, his prayers. In Johannes 18 zien we niet veel over Jezus in Gethsemane. But he tells us a lot about what happens when Judas comes with the others. Maar het vertelt ons wel een heleboel wat het gebeurt als Judas met de anderen toekomen. So John 18 verse 3. In Johannes 18 vers 3. Says, Judas then, having received the Roman cohort... Can you just read it? Can you just read verse 3? Yes. Judas dan kwam daar, die een afdeling soldaten tot zijn beschikking had gekregen, en dienaars van de overpriesters, de fariseërs, voorzien van lantaarns, fakkels en wapenen. So he comes with a group of soldiers. Dus hij komt met een groep soldaten. What is the word in Dutch? Afdeling soldaten. Okay, so a department, a group, yes, a group of the soldiers. And I don't know if you have a Bible with margin with references in the middle. I don't. But mine says that this is about normally 600 men. Dus zo'n afdeling soldaten bestaat meestal uit 600 mannen. This was not just some small group who came to Jesus. Hundreds of men, hundreds of soldiers are coming to arrest one man. Dus het was niet zomaar een groepje die tot Jezus kwam, maar honderden mannen, 600 mannen, soldaten kwamen tot Jezus. They're coming with lanterns and torches and weapons. Ze kwamen met lantaarnen, fakkels en wapenen. So they're coming to get him. Ze kwamen om hem te A huge pakken. group of people coming for one man. They must have been expecting resistance. Ze hadden waarschijnlijk weerstand verwacht, want ze kwamen met een heleboel om hem te pakken. And Jesus knew they were coming because he had said to his disciples, "Get up, the one who betrays me is coming, is here." En Jezus wist dat ze aan gingen komen, want Jezus zei tegen zijn discipelen, kom, want degene die mij verraadt, komt mij halen. So we're going to try to get this picture. There are hundreds of people coming with torches, with weapons. We proberen het beeld te krijgen dat soldaten komen met wapenen, met fakkels, Spears and swords. spieren en zwaarden. The soldiers in their armor, you could hear them clanking, chink chink, you can hear them coming. De soldaten in hun kledij, je hoort de metaal kletsen. You see this group of people coming with the torches through the night. It must have been very frightening for the Je disciples. ziet de fakkels door de nacht van honderden mensen. Het moet angstwekkend zijn geweest. And then it says in verse 4, En in vers 4 gaat het verder. Jesus is not afraid. Jezus is niet bang. Can you read us? Jezus dan, alles wetende wat over hem komen zou, kwam naar voren en zeide tot hem, wie zoekt hij? So Jesus, he goes out to them and says, who are you looking for? Jezus stapt naar voren en zegt, wie zoekt gij? Does he know who they're looking for? Wist hij wie zij zochten? Of course, he knows who they're looking for. Natuurlijk wist hij wie zij zochten. And he's not afraid. He steps out to them and says, who are you looking for? En hij is niet angstig. Hij vraagt hen, wie zoekt hij? And so they say, Jesus the Nazarene. En ze zeggen, Jezus de Nazareër. It was dark. Het was donker. They're in a garden. There's trees around. Ze waren in de tuin, daar waren bomen rondom. Now, these torches they have, these are not like headlamps. These are not electrical lights like we have today. De fakkels waren geen elektrische lampen die wij tegenwoordig kennen. So maybe it was difficult to see one man among many men. Who is the one?
Misschien was het een beetje moeilijk en even zoeken van wie is degene. So they say, Jesus the Nazarene. En ze zeggen, Jezus de Nazareër. And he says, I am. En hij zegt, ik ben het. I don't know if it does this in the Dutch Bible, but for mine it says, I am he. He is in italics, so it means he actually just said, I am, like he had said before, Dus I am. hij zegt, ik ben het, zoals hij het al eerder gezegd heeft. Ik ben het. Yeah, so I am him, it is him. Ik ben hem. It Ja, seems- ik ben het. Yeah, I am. Yeah, so Yeah. he's saying the same name when he had said this before they had tried to stone him. Remember from Yeah. John 8? Dus herinnert u Johannes 8, hij gebruikt dezelfde verwoording als in Johannes 8 als hij hem wilde stenigen. He had said, before Abraham was, I am. He's I- calling himself God, the Yahweh, the creator. Hij zegt, ik ben het, Yahweh, de schepper. And again in the garden he says, I am. En opnieuw in de tuin zegt hij, ik ben. And it says, and Judas, who was betraying him, was standing with them. En Judas, zijn verrader, stond bij hen. So when he said to them, I am, they drew back and fell to the ground. En toen hij zei, ik ben het, vielen zij achterover op de grond. The word of Jesus is powerful. Gods woord is He krachtig. simply says, I am, and they go, whoa, and they fall to the ground. Hundreds of men. Hij zegt heel eenvoudig, ik ben. En dan vallen honderden mensen gewoon ter neer op de grond. People were probably in danger of getting burned. They're falling the torches. I mean, this would be chaos. They're falling to the ground at the word of one man. Mensen waren in gevaar van verbrand geraakt te worden op het woord van één man. You get the picture? Krijgt u een beeld? Have you ever fallen on someone else? Bent u achterover gevallen? People were probably getting hurt. People are falling all over each other, and the soldiers and the spears. I hope no one, it doesn't say that anybody got hurt, but it must have been very dangerous, and yet nobody dies. People fall to the ground, and we have no record of anybody dying. Ja, I'm dus sorry. Thank you. Dus het was verwarring. Mensen waren in gevaar verwond te raken. En er waren spieren die rondgingen, er waren fakkels die rondgingen. Het was verwarring en chaos. Door één woord, ik ben het. Door het woord van één man, ik ben het. So I never thought of this before, but Jesus must have been controlling even this situation. Even as they're falling, he's making sure that no one is pierced with a sword or burned with a torch. Dus Jezus, we kunnen hier zien dat Jezus opnieuw in controle was, ook tijdens deze situatie. Want hij zorgde dat niemand verbrand raakte of gewond door de zwaarden en de fakkels. Now this would be a perfect opportunity for Jesus to run away. Nu, tijdens deze chaos was een perfecte situatie voor Jezus om weg te rennen. And I'm sure the disciples were like, okay, this is it, let's go. En hij kon zeggen, oké, dit is het. Laten we gebruik maken van de situatie en wegrennen. But he stands there and he stays there and he says, again, who are you looking for? Maar hij blijft daar en hij zegt, wie zoekt gij? So they must be getting back up on their feet, and brushing themselves off. And when you you ever fall in front of somebody and people watch you falling and you're so embarrassed and you're standing up and like trying to shake it off? Als je ooit ongemakkelijk gevallen bent, terwijl iemand bij stond, sta je recht en je schudt een beetje af. En probeert dan je houding weer terug te krijgen. Imagine 600 soldiers, hundreds and hundreds of people, these dignified priests from the temple, standing up and I didn't do that. Dus stelt u voor, 600 mannen priesters in hoogwaardige kledij, die zich weer recht trekken en netjes worstelen en zeggen van, het gaat goed, hè? And it's just like Jesus is almost playing with them. Het is alsof Jezus met hen bijna speelt. They're doing whatever he wants them to do. Ze doen precies wat Jezus wil dat ze doen. He says, I am, and they fall to the ground. Hij zegt, ik ben het, en ze vallen ter grond. And then he just asks them another question. Who are you looking for? En hij vraagt hen opnieuw, wie zoekt gij? I'm guessing that the second time they were a little more subdued. They were a little calmer. They're like, Jesus the Nazarene, and they're bracing themselves. Is it going to happen again? De tweede keer waren ze meer zich aan het onderwerpen aan hem. En ze zeggen, Jezus de Nazareër. Jesus answered, I told you that I am he. En Jezus zegt opnieuw, ik heb het u gezegd, So ik if ben you het. seek me, let these go their way. Dus hij zegt, als jullie mij zoeken, laat hen gaan. Who's giving orders here? Wie geeft hier de bevelen? Now, just get in our minds the crisis that Jesus has been through in the garden, laying on the ground, screaming out to his Father for this cup to pass from him.
Dus stelt u voor de pijn en de wanhopigheid dat Jezus heeft als hij met zijn vader worstelt en zijn smeekbeden tot de vader zendt. He went through this crisis, and for a while we wondered if he's even going to go through with his plan. En Jezus worstelt en voor een tijd vragen we ons af, zou zijn plan doorgaan? Do we see any of that happening now? Zien we zoiets ook nu gebeuren? No. Nee. Jesus is totally in control of himself and of the situation once Jezus again. heeft volledig controle over de situatie en over zichzelf. And he's giving orders. En hij geeft de He's bevelen. saying, if you're looking for me, let these go. Hij zegt, als je mij zoekt, laat deze gaan. And it says in verse 9, to fulfill the word which he spoke, of those whom you have given me, I lost not one. En in vers 9 staat, opdat het woord vervuld werd dat hij gesproken had. Wie gij mij gegeven hebt uit hen, heb ik niemand laten verloren gaan. Jesus is still thinking, I need to make sure that all of the prophecies are fulfilled. Jezus denkt, ik moet zorgen dat alle profetieën vervuld worden. So then if we go to Luke 22, we're going to leave John for a little bit. Als we naar Lucas 22 gaan. Luke 22 verse 47. Lucas 22, 47. 47, ja. You got it? You want to read that? Yes. Terwijl hij nog sprak, zie, daar kwam een schare, en hij die Judas genoemd werd, een van de 12, liep voor hen uit, en hij naderde Jezus om hem te kussen. So Judas is coming to Jesus to kiss him. Dus Judas komt tot Christus om hem te kussen. And he had told them, the one that I kiss, he's the one, take him away. En hij heeft de Farizeeën gezegd, degene die ik kus, die is het, neem hem mee. You know, it's dark. For us, it's hard to imagine. Why would they not know Jesus? They must know who Jesus was. Voor ons is het een beetje moeilijk om ons voor te stellen dat zij Jezus niet kennen. Waarom kennen ze Jezus niet? But in those days, they didn't have the communication we have. They didn't have the lights and the technology we have today. Toen hadden ze de technologieën en materiaal die wij nu hebben nog niet. So they probably didn't know where Jesus was all the time. They didn't know that Jesus had the habit of going to the Mount of Olives. This was something he did often. Dus waarschijnlijk wisten ze niet van de gewoonte die Jezus had om naar de berg, de Olijfberg steeds te gaan. Nobody was posting on Twitter, oh, here we are in the Mount of Olives again. There was no way for them to know, where is Jesus at any given time? Ze wisten niet precies waar Jezus elk moment doorbracht. Niemand zette dat op Twitter van hij is op de Olijfberg. And I suppose in the dark with nothing more than torchlight, it's difficult to tell one man with a big beard from another man with a big beard. En het is moeilijk in donker met fakkellicht te onderscheiden wie Jezus was van wie. So Jesus is being betrayed by Judas, and Judas is going to kiss him. Dus Jezus wordt verraden door Judas en Judas gaat hem kussen. And in verse 48, Jesus said to him, Judas, are you betraying the Son of Man with a kiss? En in vers 48 zegt Jezus tot hem, Judas, verraadt hij de Zoon des Mensen met een kus? If we read Luke, it doesn't say that Judas actually kissed him. Als we Lucas verder lezen, staat er niet dat Judas hem kuste. John doesn't tell us that Judas kissed him. Johannes vertelt ons niet dat Judas hem kuste. But turn to Mark 14 now. Maar als we naar Marcus 14 gaan. Mark 14, verse 45. Marcus 14, 45. Dus Marcus 14, 45 staat. En hij kwam en trad terstond op hem en hij zeide Rabbi en kuste hem. Judas actually kissed him. Hier hebben we bevestiging dat Judas hem werkelijk kuste. Now, we know from John that they have just fallen down. Jesus is in charge of the situation, and now Judas seems to remember, oh, I have my job to do, and so he comes to kiss Jesus, and he actually kisses Jesus. Dus wij hebben bevestiging dat Jezus benaderd werd, dat de soldaten achterover vielen, dat ze zich herstelden, en dat Judas hem benaderde en effectief een kus gaf. What's your name? Christoph, would you stand up, please? Christoph, even rechts staan. You can stay right there. No, but just stand up where. Christoph,
let's say we know each other quite well. Laten we vanuit gaan dat we elkaar vrij goed kennen. And you know that I have decided to betray you and sell you to die so that I can get some money. En je weet dat ik besloten heb om jou te verraden en te verkopen voor wat geld. We've been friends. We've been together every day for 3 years. We zijn vrienden al 3 jaar lang. And I have been so clever as to use this friendship as a way to make myself rich, even if you're going to die. En ik ben zo slim geweest om onze vriendschap te gebruiken om rijk van te worden, alhoewel ik weet dat jij zult sterven. And you know that's what's happening, and you've told everyone around you that's what's going to happen. En je weet dat dat zal gebeuren en je hebt iedereen verteld dat dat zal gebeuren. When I come to kiss you, Als ik jou kom kussen, what are you going to do? It'll be the French kiss, right? On the cheek. What will you do as I'm coming to kiss you and you know why I'm kissing you? This is not a greeting, this is a betrayal. Dit is geen groet, dit is een verraad. Wat ga jij doen als je mij op jou ziet afkomen, wetende dat mijn kus jou verraadt en dat jou dood zal worden? What are you going to do? Wat ga je doen? Mijn natuurlijke reactie zou zijn dat met u niet te... Okay, my natural reaction would be not to allow the kiss. Not to allow the kiss, yeah. I think I would have even one more natural reaction. Dan zou ik nog een natuurlijke reactie hebben. I think my fist would come up. Mijn vuist zal opkomen. And Judas wouldn't leave with all of his teeth. En Judas I don't know about you, maybe you're more of a pacifist than me. But I think in this moment, if I had the full consciousness of what was happening, als ik de volle bewust zou zijn, I'd be like, zou hebben, kiss this. Zou hij een teken geven met zijn vuist. Would you maybe consider that? I consider it. It would not be easy. Het If zou Jesus let him niet kiss him, gemakkelijk thank you. zijn om toegelaten te worden, om gekust te worden. Jesus let Judas kiss him. Maar Christus liet Judas toe om hem een kus te geven. And Jesus says, are you betraying the Son of Man with a kiss? En hij zegt vooruit, But not jij only de that. Zoon des mensen met een kus. Not only that, look at Matthew Niet alleen 26. dat, maar in Mattheüs 26. Matthew 26. Matthew 26, verse 50. Mattheüs 26, vers 50. Mattheüs 26, vers 50 staat. Maar Jezus zei tot hem, vriend, waartoe zijt hij hier? Toen traden zij toe, sloegen de handen aan Jezus en grepen hem. It sounds like friend. Vriend. Is this- Vriend, yes, friend. Of all of the people in the world at that moment, who was the least friend of Jesus? Van alle mensen in de wereld op dat moment, wie was het minst vriend van Jezus? Friend, do what you have come for. Is that what it, in Yeah. English it says, do what you Yeah. have come for. Is that what it says here? Ja. Some versions say, what have you come for? Yes, what are you doing here? waartoe Yeah. zijt hij Yeah. hier? What are you doing here, friend? Vriend, waartoe zijt hij hier? If we ever needed evidence that Jesus was a friend of sinners, Als we ooit een bewijs zouden nodig hebben dat Jezus de vriend van de zondaren this was, would be enough. zou dit genoeg zijn. The worst sinner, to betray your best friend who is the Son of God, no sin that you and I commit can exceed that one. Okay. De ergste zonde om de vriend der zondaars te verraden. Er is geen grotere zonde dan dat. When Jesus was holding that cup in his hand in the garden, Als Jezus die kop in zijn handen had in de tuin van Gethsemane, it was full of all of the sins that had ever or will ever be committed. die kop die was vol van de zonde die tot toen bestond en wat er ooit nog kon komen. And as soon as he accepts and says, not my will, but your will be done, En toen hij dat accepteerde en toen zei hij, niet mijn wil, maar uw wil geschieden. the worst sins of history were committed within the next hours. De ergste zonde ooit gebeurde namen plaats in de volgende uren die daarop zouden volgen. If I were really to betray Christophe, Als ik Christophe werkelijk zou verraden, this would be very bad. zou heel erg But zijn. without knowing Christophe, I know that he is a sinner. Maar zonder Christophe al te goed te kennen, weet ik dat hij een zondaar is. Without Jesus intervening and forgiving him, he deserves to die. Zonder de tussenkomst van Christus verdient Christophe te I hope sterven. I'm not doing anything wrong by pointing you out of this, Christophe. Ik hoop dat je dat niet te veel aantrekt, The Christophe. same is true of me. Maar hetzelfde met u en met mij. We deserve to die. Wij verdienen om te Because we have sterven, sinned. omdat wij gezondigd And so if hebben. someone were to betray us and we would die, it would just be to hasten something that is inevitable, that is going to happen anyway. Dus als iemand ons verraadt, dan
haasten ze het moment van sterven, want sterven moet toch gebeuren. But for Judas to betray the innocent Son of God, this was a whole new category, a Maar whole voor different level of sin. Judas om de onschuldige zoon van God te verraden was een hele nieuw hoofdstuk. And then it says, En dan zegt then het, they came and laid hands on Jesus and seized him. ze kwamen, legden handen op Jezus en ze namen hem gevangen. Very important. Judas kisses him and they lay hands on him. Zeer belangrijk, Judas kuste hem en ze leggen hun handen op hem. Now, if you're going to lay hands on somebody, if you're there to arrest somebody, Als je daar zou zijn om iemand te arresteren. He's a policeman. He knows about arresting. yeah, who's a policeman? Our You? friend. Okay. Yes. So wonderful. So if you're going to Prachtig. arrest somebody physically, Als je iemand fysiek arresteert, which of the soldiers would you use to grab him, to seize him? welke soldaten zou je gebruiken om hem vast te maken? The best trained ones. The big ones, De grote, the big guys, De not the grote rookies, jongens. not the new ones, niet de nieuwelingen. not the novices who are on their first mission, not you. We zouden zeggen niet de stagiaires. So out of 600 soldiers, out of however many it was, hundreds of soldiers, the biggest guys come and hold Jesus. Dus uit die 600 soldaten, de beste trainde soldaten die daar waren, kwamen de beste naar voren om Jezus vast te grijpen. This is a very important detail. Jesus is being held by big guys. Belangrijke detail, Jezus werd vastgehouden door grote jongens. And what's the next thing that happens in the En story? wat is het volgende dat gebeurt? The one detail that they all have, that they all tell us about. Een detail dat we allemaal kennen. Peter reacts. Now, how do we know that it's Peter who reacts? Hoe It's an weten we interesting dat thought. Petrus reageert? Who says Peter? You guys, when you were reading it, who tells us that it's Peter? Wie zegt dat het Peter was? It was John. Johannes? Vertelt Johannes ons dat het Now, Petrus the was? book of John was the last book written in the Bible. Het boek van Johannes is waarschijnlijk het laatst geschreven boek in de Bijbel. And John was the last living disciple. En Johannes is de discipel die het langst geleefd heeft. He was quite young when he started following Jesus, Hij was vrij jong als hij discipel van Jezus werd. and he lived longer than all of the others. Hij leefde het langst van allemaal. And so we have every reason to believe that John was the only disciple alive when he wrote his book. En dat geeft ons reden tot geloven dat hij de enige nog in leven was toen hij zijn boek schreef. So at the end of his life, Op het einde van zijn leven John reveals who the disciple was. openbaart Johannes wie de discipel was. When Matthew wrote his book, Peter was still alive. Toen Matthäus zijn boek schreef, was Petrus nog in leven. Mark and Luke wrote while Peter was still alive, most likely. Marcus en Lucas schreven terwijl Petrus nog in leven was. And they just say one of the disciples. En ze zeggen een van de discipelen. That's the way Christians should be, isn't it? Dat is hoe christenen moeten zijn. We know all kinds of things that other people have done wrong, Wij weten van alles wat anderen verkeerd gedaan hebben. don't we? You can't Toch? hang out with other people without seeing mistakes and sins that they've made. We know that. Je kunt niet met mensen omgaan zonder dat je zegt van wat hun tekortkomingen en zonden zijn. Just today, I've learned things about some of you that I wouldn't want to say to everybody. Vandaag heb ik dingen hier onderling te weten gekomen en gehoord dat ik niet zou willen dat iedereen het wist. And wouldn't it be nice if in the Christian church our secrets were safe with each other? Het zou toch mooi zijn in de toekomstige kerk If als you- onze geheimen bewaard zouden blijven. If you have to tell a story to make a point, you don't have to tell the name. Als je een verhaal wil vertellen om een punt te maken, hoef je geen namen te noemen. And so if John hadn't told us, we wouldn't know which of the disciples it was who had cut off the ear of Malchus. Als Johannes ons niet had verteld, hadden we niet geweten wie zijn zwaard getrokken had en een oor had afgesneden. Just a little lesson I've learned from this story. Een kleine lessen die ik geleerd heb uit dit verhaal. Let's learn to be like Matthew, Mark, and Luke. Laten we zijn als
Mark en Matthäus en Lucas. And the only reason John told us was that Peter was already dead, and he wanted us to see how great the forgiveness of Jesus was, that he forgave even Peter after all of this. En de enige reden dat Johannes ons de naam geeft, is omdat Petrus al gestorven was. En Johannes wilde ons de naam geven om de grootheid naar voren te brengen. So back to Luke. Terug naar Lucas. Back to Luke 22. Lucas 22. It says, suddenly they start asking a question. Lord, shall we strike with the sword? Opeens vroegen ze, Heere, moeten we met een zwaard slaan? And they don't wait for his answer. Ze wachten zijn antwoord niet af. And one of them struck the slave of the high priest and cut off his right ear. Which verse are you? I'm sorry, Luke 22, 50. 50. Oké, Lucas 22, vers 50. En iemand van hen trof de slaaf van de hoge priester en sloeg hem het rechteroor af. Now, Peter was obviously not a trained soldier. Dus hier trekken we een conclusie dat First Petrus of all, niet een getrainde soldaat was. He doesn't go for the big guys. He doesn't go for the soldiers. Dus vooral omdat Petrus niet voor de grote jongens He's gaat. going to the Hij high gaat niet priest. voor de soldaten. Hij gaat naar de... ja, maar het is een slaafje, dacht ik. Yeah, the high priest slave or Ja, het is een servant. slaaf van de hoge priester in vers 50. And he only cuts off his ear. De slaaf van de hoge priester krijgt zijn oor afgesneden. I'm sure it hurts to have your ear cut off, but you could continue to fight. Peter was not a trained soldier. He didn't know what he was doing. Het doet vrij veel pijn om je oor afgesneden te krijgen, maar Petrus wist niet wat hij deed, want hij was geen getrainde soldaat. Hij sneed het oor af. And imagine this. Just imagine now we have hundreds of soldiers with torches and spears and swords. Dus stelt u voor dat we honderden soldaten hebben met spieren en fakels en zwaarden. Soldiers know how to fight. Soldaten weten hoe ze moeten Soldiers are vechten. trained to fight. Ze zijn getraind om te And when the enemy vechten. starts to react, when the enemy starts to fight, that's when soldiers begin to act. That's when soldiers begin to do what they're trained to do. En als de vijanden toeslaan, dan beginnen de soldaten in actie te komen en actief toe te slaan. And nothing happens. En niks gebeurt. Jesus is calm. Jesus' presence is presiding over this entire thing, even though he is seized and held by strong soldiers. Zelfs terwijl Jezus vastgehouden wordt door sterke soldaten, gaat zijn invloed, zijn rust uit. En hij heeft een uitstraling. Normally, it would have taken no time at all for one soldier to stab Peter or somehow immobilize Peter. Het zou maar een fractie van seconden nodig zijn geweest om Petrus aan te vallen of zelfs neer te slaan. But it doesn't happen. Maar het gebeurt niet. It doesn't happen. Het gebeurt niet. Jesus Jezus is controlling the situation. heeft de situatie onder controle. Back to John 18. We're going to be jumping around a bit Terug here. naar Johannes John 18. 18, verse 11. Johannes John 18, 11. Dus Johannes 18 vers 11. Johannes 18 vers 11. So Jesus said to Peter, put the sword into the sheath. Jezus dan zeide tot Petrus, steek het zwaard in de schede. The cup which the Father has given me, shall I not drink it? De beker die de Vader mij gegeven heeft, zou ik die niet drinken? You remember the cup? Herinnert u Alain, do you have the zijn cup? beker? Alain, heb je nog een beker? Remember the cup? Jesus is shaking, holding it in the garden. Jezus schudt terwijl hij die beker vasthoudt in de tuin. And what is he asking his Father to do when he's in the En garden? wat vraagt hij zijn vader te doen als hij in de tuin is? Take it away. Neem Take het it weg. away. Neem weg. And now what is he doing? En wat doet hij nu? He's using the same words, the same cup. Hij gebruikt dezelfde beker, dezelfde woorden. And he says, Peter, put your En sword hij back. zegt, Peter, steek je zwaard weg. Don't take this cup away from me. I'm going to drink it. Don't even try to take this cup away from Probeer me. deze beker van mij niet weg te nemen. Ik moet het drinken. Do you see the change that has happened in Jesus? Ziet u wat een verandering in Jezus From plaatsgevonden laying on the heeft? ground and screaming, Father, take it away. Hij lag op de grond en hij schreeuwde eerst, Vader, neem het weg. He's now saying, Peter, don't try. Don't touch this. This is for me. En nu zegt hij, Petrus, raak het niet aan. Dit is voor mij. What an amazing change. Wat een wonderbaarlijke verandering. This isn't the only thing he says to Peter. Dit is niet alles wat hij tot Petrus zegt. Let's go to Matthew. Matthäus. Als we naar Matthäus gaan. Waar in Matthew 26, Matthäus verse 26, 52. vers 52.
26:52. 26 vers 52. Toen Can you zeide read to Jezus 54, tot all hem, those verses? breng je zwaard verder op zijn plaats, want allen die naar het zwaard grijpen, zullen door het zwaard omkomen. Of meent hij dat ik mijn vader niet kan aanroepen? En hij zal mij terstond meer dan 12 legioenen engelen terzijde stellen. In vers 54. Hoe zouden dan de schriften in vervulling gaan die zeggen dat het aldus moet geschieden? It's amazing to me how much time Jesus has to talk. Het is ongelooflijk hoeveel tijd Jezus heeft om te spreken. They've come to arrest him. Normally, you don't let the prisoner do whatever he wants to do, but Jesus has something he wants to say to Peter, and no one stops him from Dus doing it. Jezus, ze zijn daar om Jezus te arresteren. Can you repeat, Yeah. please? So normally, Short sentence. I'm sorry. Thank you. Yeah. Normally, prisoners are not allowed to talk, Normaal worden gevangenen niet toegestaan om te spreken, but Jesus has a message to give to Peter, maar Jezus heeft een boodschap voor Petrus and no one stops him from giving it. en niemand belet hem om die boodschap te geven. Put your sword back into its place. Steek je zwaard in de schede, For all those who take up the sword shall perish by the sword. want allen die naar het zwaard grijpen, zullen door het zwaard omkomen. Who had taken up the sword? Wie heeft naar het zwaard gegrepen? Peter had. Petrus. How did Peter die? Did he die by the sword? Hoe is Petrus gestorven? Is hij door het zwaard gestorven? Paul died by the sword. Paulus is gestorven door het zwaard. James died by the sword. Jacobus is gestorven door het zwaard. But how did Peter die? Some of you Maar were hoe is saying it. Peter gestorven? Crucified upside down. Yeah. Petrus is ondersteboven gekruisigd gestorven. Jesus told him in John 22, when you are old, someone will take you and spread out your arms. In Johannes 22 staat geschreven dat hij aan het kruis met de armen open gekruisigd is. So Peter didn't die by the sword. Dus Petrus is niet door het zwaard gestorven. But Jesus said those who take the sword shall die by the sword. Maar Jezus zegt, degenen die naar het zwaard grijpen, zullen door het zwaard sterven. Why didn't Peter die by the sword? Waarom is Petrus niet door het zwaard gestorven? Because Jesus died by the sword. Omdat Jezus door het zwaard gestorven Go is. to Zechariah 13. Zacharias 14. Zechariah 13. Zacharias 13 Verse 7 is a verse Vers that Jesus 7. had quoted at the Last Supper. We didn't go through the Last Supper. is een tekst die Jezus bij de laatste avondmaal genoemd heeft. We hebben de heilige avondmaal niet bestudeerd. Yeah, we haven't studied it yesterday, but if we had, we would have seen that he quotes Zechariah 13:7. Dus we kunnen zien dat hij Zacharias 13 vers 7 citeert. The last half where it says, strike the shepherd and the sheep, that the sheep may be scattered. Dus het tweede gedeelte waarin staat, sla die herder zodat de schapen verstrooid worden. This is a prophecy of Jesus. Dit is een profetie van He Jezus. himself applies it to him and his disciples at the Last Supper. Hij past dat toe op zichzelf bij de laatste heilige avondmaal. But the first part of the verse Maar de eerste gedeelte van de is one of tekst the most mysterious verses in the Bible. is een van de meest mysterieuze teksten in de Bijbel. Sword, wake up against my shepherd, Een zwaard, waak op tegen mijn herder. against the man who is my associate. Tegen de man die mijn metgezel is, luidt het woord van de Heere der Heerscharen. This is a prophecy of Jesus being put to death. Dit is een profetie van Jezus die ter dood gelegd wordt. Now, if you're talking about a friend, if you're talking about someone you love, someone who is close to you, Als je over een vriend hebt, over iemand die dicht bij jou staat, someone you could call your metgezel, what does this mean? iemand die je metgezel kunt noemen, Companion. A friend, a companion. You might say, awake, O wind, and blow upon my friend. dan zeg je, waak op wind en blaas over mijn vriend. Awake, mercies, and come upon my friend. Mercies, genade ontstaan en kom over mijn vriend. Awake, loving angels, and come to protect my friend. Kom liefdevolle engelen en bescherm mijn vriend. Awake, O sword, against my shepherd, against the man who is my companion, declares the Lord of hosts. Waak op tegen mijn herder, tegen de man die mijn metgezel is.
declares the Lord of hosts. luidt het woord van de Heere der Heerscharen. What a strange verse. Wat een vreemde tekst. What a strange verse. Wat een vreemde tekst. But Jesus Maar Jezus died by the sword. stierf door het So when zwaard. he is telling Peter, those who take up the sword are dying by the sword, Als hij Petrus vertelde, degenen die naar een zwaard grijpen, zullen door het himself zwaard is saying that- sterven. he is saying, I will take your punishment, Peter. I will die for your sin. Wil hij zeggen, Petrus, ik neem jouw straf op mij. Ik zal jouw straf dragen. Could Jesus have been freed at this moment? Kon Jezus zich bevrijden op dat moment? He tells Peter, I Hij could ask my vertelt Father and Petrus- he would give me more than 12 legions of angels. Ik kan mijn vader vragen, hij kan mij 12 legioen engelen geven. Jesus didn't have to stay in that crowd. Jezus hoefde daar niet in die meute te blijven. Before they had tried to take Jesus and stone him or throw him off a cliff, Ze hebben Jezus eerder gepakt en hem van de rots willen smijten. and he just walks away. En hij wandelde tussen hen verder weg. So let's get the picture in our minds. Let's let our imaginations grasp this. Laten we onze verbeelding spreken en ons een beeld vormen. Jesus is being held by some big, strong soldiers. Jezus wordt vastgehouden door sterke soldaten. Peter is trying to start a war, but nothing happens. Petrus probeert de oorlog te ontketenen. Jesus takes all the time he wants to give a lesson, a little sermon to his disciple. Jezus probeert een preek, een les te geven aan zijn discipel. And then Jesus makes sure that no one gets hurt in his presence during the last hours of his life. En dan zorgt Jezus dat niemand verwond raakt in de laatste uren van zijn leven. Or at least no one stays hurt. Of tenminste dat niemand verwond blijft. Back to Luke 22. Terug naar Lucas 22. Luke 22, verse 51. Lucas 22, vers 51. But Jesus answered and said, Stop, no more of this. Maar Jezus antwoordde en zeide, laat het hierbij. Yeah, or this is enough. And he touched his ear and healed him. En hij raakte het oor aan en genas hem. Could Jesus have healed it with a word? Kon hij genezen met een woord? Could Jesus have healed it just by looking at the ear? Kon Jezus het genezen enkel door naar te kijken? We see him doing that to other people. We zagen dat We hij see him dat deed raising met people from andere the dead mensen. with a word. Hij, just a second please, just a second. We zagen dat hij zelfs de doden opwekte tot leven. Ja. So Jesus speaks a word and people raise from the dead and people are healed. Dus Jezus spreekt en mensen staan op uit de doden, mensen worden genezen. Sometimes he says, just go, your daughter is healed. It's Soms been zegt taken hij, care of. ga heen, je dochter is genezen. Het is al oké. But in this occasion, as in many times, it's not the only time, but this time Jesus touches the ear to heal him. Maar deze keer, en het is nog gebeurd enkele keren in het verleden, dat Jezus het aanraakt. Maybe he had to pick the ear up off the ground. I don't know where the ear was. That's not part of the story. Wij weten niet waar de oor zich bevond. Misschien was het oor ergens op de grond gevallen en moest hij het oor oppakken, maar dat doet hij niet toe in het verhaal. But isn't this a little strange? Maar is dat niet een beetje vreemd? Isn't Jesus being held by the big guys? Hij wordt toch vastgehouden door sterke kerels? And yet, if he wants to, he does what he wants to do. En als hij wil, doet hij wat hij wil. Jesus didn't have to die. Jezus moest sterven. Jesus didn't have to go the direction he went. He chose every step of the way. He chose to. Alles wat met hem gebeurde, gebeurde het omdat hij het wilde. Jesus was in control of the situation. Jezus had de situatie onder controle. And then, one more time, he has another sermon right there. He just takes the time he needs and he talks to the other people. En nogmaals heeft hij een preek. Hij neemt de tijd en hij heeft een woord te zeggen. If we go to Matthew, Als we naar Matthäus gaan. I think Matthew has the longest sermon that he gives. En Matthäus bevat een van de langste preken. Matthew 26, verses 55 and 56. Matthäus 26, vers 55, 55 en... 55 and 56, Ja. Matthäus 22, 55 en 56. Yeah, Matthew Matthäus 26, 55 en 56. Op dat ogenblik sprak Jezus tot de schare als tegen een rover. Zijt hij uitgetrokken met zwaarden en stokken om mij gevangen te nemen? Dagelijks zat ik in de tempel te leren, maar hij heeft mij niet gegrepen.
Doch dit alles is geschied, opdat de schriften der profeten in vervulling zouden gaan. Toen lieten al de discipelen hem alleen en vluchten. This must have been painful words for these men to listen to. Dit moet pijnlijk zijn geweest. Did you come out with swords, with clubs to arrest me? Bent u gekomen met zwaarden en stokken om mij gevangen te nemen? I was in the temple every day. You could have taken me there. Dagelijks zat ik in de tempel. Je kon mij elke dag grijpen. And people who sit teaching in temples don't need to be arrested like this. En mensen die in de tempel onderwijzen, moeten niet op een degelijke zo'n manier gevangen genomen worden. But this has happened so that the scriptures might be fulfilled. Maar dit is gebeurd zodat de profetieën vervuld zouden worden. Jesus does whatever he wants to do, and he takes the time to drive this lesson home to the priests and the leaders who had come out to arrest him. Jezus neemt de tijd om te doen wat hij wil doen en om een les te geven aan de priesters. Now let's go back to Luke 22. Als we teruggaan naar Lucas 22. Dus Lucas Luke 22. 52 and 53. Lucas 22, 52 en 53. 52 en 53. Jezus dan zeide tot de overpriesters en hoofdlieden van de tempel en oudsten die op hem afgekomen waren. Ja, we read this. Yeah, it's the same thing, but that the last point is what I'm going to get to now. Oké. Als tegen een rover zijt hij uitgetrokken met zwaarden en stokken. Terwijl ik dagelijks bij u was in de tempel, hebt hij geen hand naar mij uitgestoken. Maar dit is uw uren en de macht der duisternis. This is your hour and the power of darkness. Maar dit is uw uren en de macht der duisternis. Jesus has made it very clear that he's in charge. He's in control of the situation. Jezus heeft heel duidelijk gemaakt dat hij de situatie onder controle had. He could have released himself. He didn't need angels to help him. He could have released himself. Hij kon zichzelf verlossen. Hij had zelfs geen engelen nodig om hem te verlossen. But if he had asked for help, he would have received 12 legions of angels. Als hij voor hulp zou gebeden hebben, zou hij 12 legioenen engelen gekregen hebben. There were probably angels in heaven going, yes, please, please, we will come. We're ready. Waarschijnlijk stonden engelen op het punt klaar om te gaan helpen. Van laat ons gaan. But he says the scriptures had to be fulfilled. Maar hij zegt, profetieën moesten vervuld worden. And then he said, this is your hour and the power of darkness. En dan zegt hij, dit is uw uren en de macht der duisternis. It's almost as if he's saying, okay guys, you're on, your turn. Het is alsof ze zeggen van, jullie zijn aan de beurt, ga je gang. He doesn't turn control over to them. He doesn't lose control himself. Hij verliest zijn zelfcontrole niet. Hij verliest geen controle over de situatie. But he's saying, bring it on. I'm opening the floodgates for Maar you. hij zegt, ga je gang. Ik stel het open. And imagine this. En stel je voor, After this is spoken, not maybe within a half hour, an hour after this, the first time in history someone physically does violence against Jesus. en kort, misschien een uur, een half uur, nadat alles open ligt, komen de mensen Jezus werkelijk agressie tonen aan Jezus. The first time somebody slaps Jesus Voor de eerste keer slaat iemand Jezus. when he's in the trial before Annas. Voor zijn oordeel. The most wicked sins that have ever been committed were committed during the next hours. De ergste zonden die gebeurd zijn gebeurd in de volgende uren. Jesus didn't cause the sins. He's not responsible for the sins. Jezus heeft geen zonde gedaan. Jezus is niet verantwoordelijk voor die zonden. But because he's in charge and because he's making sure that everyone knows that he is doing what he's supposed to do and he is choosing to go where he goes. Maar hij ondergaat dit omdat hij in controle is en hij kiest te ondergaan voor wat hij gekomen is om te ondergaan. He's saying, you're on, guys. Hij zegt, jullie beurt jongens. Do what you're going to do. Doe wat je moet doen. It's your hour. Het is jullie And the uur. power of darkness. En de macht der duisternis. Commit the worst sins you can possibly commit. Bedrijf de ernstige zonde die je bedrijven kunt. He doesn't say that, of course, but that's what he's basically opening the floodgates. Hij zegt dat niet letterlijk zo, maar
dat doet hij indirect met de situatie op te stellen. You're on, guys. I know what you're going to do. Hij wil zeggen, jullie zijn aan de beurt. Ik weet wat jullie van plan zijn. And I will die for you anyway. En ik ga voor jullie sterven. I will die for you anyway. Ik zal voor jullie sterven. Unbelievable. Ongelooflijk. Unbelievable. Ongelooflijk. One last little episode. Nog een laatste stukje. Only Mark tells us this. Alleen Marcus vertelt ons dit. Everyone tells us about Peter cutting off the ear, but everybody was so careful they didn't say it was Peter until after Peter was dead. Iedereen weet dat het Petrus was, maar ze hebben niet gezegd dat het Petrus was tot na zijn dood. And no one else tells this story, only Mark. En niemand anders vertelt dit verhaal behalve Marcus. Mark 14, 51 and 52. Marcus 14 en 51 en 52. Een jonge man die een laken om het naakte lichaam... Excuse me? Marcus? Yeah, this was it. 14? 14, 51 and 52. Yes, it's this one. Een jonge man die een laken om het naakte lichaam geslagen had, liep mede hem achterna en zij grepen hem. Maar hij liet het laken in hun handen en nam naakt de vlucht. This is an embarrassing story. Dit is een beschamend verhaal. It's a very, can you know, that would be very, very embarrassing. Dat zou heel beschamend zijn. And no one includes it except Mark. En niemand schrijft hierover behalve Marcus. What do we know about Mark otherwise? Wat weten we over Marcus? John Mark, his name was John Mark. Hij noemde Ja. John Marcus, Johannes Marcus. Sorry? His goal were the Romans and the heathens. Yeah, in the book, the way he writes the book, yes. Yeah. Ja. Hij is de zoon van de personen die de hoge plaatsen zal nemen voor He is the son of the head priest Jezus zal de discipelen ontmoeten. and those that would meet Jesus. Daar waar de hoge plaats, misschien niet voor de heilige ambtenaar, maar de plaats waar ze samen wonen. Hij is de zoon van de grote. He is the son The, of... the son of the high priest? Ja, or something. Wow. Nee, niet. Oh. He is the son of the people that let the room be used for the Holy Supper. Yes, I think so. We Yes. know his mother. Wasn't his mother's name Mary? I think so, yes. There's a few details here and there. We don't know a lot about him, We weten niet zoveel van, maar er zijn hier en daar wat details. other than the fact that he wrote this book with his name. Behalve het feit dat hij dit geschreven The heeft. main thing we know about Mark is that he was a companion of Paul and Barnabas on their first missionary Hij journey. was een metgezel van Barnabas en Paulus op hun weg, op hun reis. You remember this story? Kent u het verhaal nog? They start their missionary journey. Ze begonnen hun Things get zendingsreis difficult, and what happens? en er ontstonden moeilijkheden Mark runs away. en Marcus rende weg. And some years later, he writes this story. He was converted, he En was jaren changed. later, als hij bekeerd was, schreef hij dit verhaal. And near the end of his life, Paul says, bring Mark, he's useful for En me. op het einde van zijn leven werd hij gebracht, omdat hij nog bruikbaar was, nog nuttig was. So many people believe that this young man who runs away naked is Mark himself. He's putting himself into the story. velen He's saying, I was geloven- there. Dat de man die een laken om een naakte lichaam geslagen heeft en daarna wegliep, dat het Marcus is. Marcus zelf is, ja. Ja. Because he's the only one who tells the story. This story has no value for really helping us to understand, or it's such an embarrassing story. Yeah. It has value, but it's such an embarrassing story. Ja. Dit is een zo beschaamde verhaal en het heeft verder geen waarde. En het is enkel Marcus die hierover schrijft. That only Mark includes it. Dat enkel Marcus hier dit aan toevoegt. Matthew, Luke, and John are saying that's not important enough. We're not going to have that little detail. And maybe they didn't even know. Matthäus, Lucas en Johannes schrijven niet hierover. Misschien wisten ze zelf niks van. The rest of the disciples have fled. Al de andere discipelen zijn weggevlucht. This is another little episode happening when the disciples aren't even there. Dit is nog een andere tijd. De discipelen zijn daar niet.
But he says, I was there. Maar hij zegt, ik was daar. I'm not proud of it, Ik ben niet trots op. but I'm telling you the story of Jesus anyway. Maar ik vertel u het verhaal van Jezus toch. When I look at my own life, it's embarrassing. It's Als shameful. ik naar mijn eigen leven kijk, ben ik beschaamd. But I'm telling you the story of Jesus anyway. Maar ik vertel u toch het verhaal van Jezus. When I put myself in this story, it looks horrible. Als ik mezelf in het verhaal zet, is dat verschrikkelijk. But Jesus is awesome. Maar Jezus is heerlijk. What if our testimony was like that? Wat als onze getuigenis zo was? I don't know about you, but I've had so many times of telling my testimony. Man, it's so good that I was there because God could use me because I'm so prepared for this. It's about me. Als ik mijn getuigenis vertel, vertel ik hoe fijn het was en wat er allemaal gebeurd is en hoe heerlijk het was. Het is allemaal over mij. But if we would be more like Mark, Maar als we meer als Marcus zouden and zijn, if we talk about ourselves at all, it is to talk about how unworthy we are to be sharing this story. en als we over ons hebben, laten we zeggen hoe onwaardig wij zijn om ons verhaal te delen. We might be able to be like him and reach people who otherwise wouldn't be reached. En wij zullen misschien mensen bereiken die anders nooit bereikt zouden worden. So Jesus is now Dus Jezus is daar, arrested, being held by the soldiers. gevangen, gearresteerd door de soldaten, He's on his way to the trials. op weg naar zijn rechtszaal. Does anyone know who the first trial is? Where does Jesus go first? Weet iemand waar Jezus als eerst naartoe gebracht werd om berecht te worden? Tempel, Pilate. The first one, he first is tried by Annas. Hij is naar Ananias. Annas. Ja? Only John tells us that. Alleen Johannes vertelt ons dat. Then he gets taken to Caiaphas. Dan gaat hij naar Caiaphas. Matthew and Mark tell us this. Matthäus en Marcus vertellen ons dat. Then he gets taken to the Sanhedrin. Dan gaat hij naar de Sanhedrin. Luke tells us this. Lucas vertelt ons dat. Then he gets taken to, Dan gaat hij vervolgens anybody know? To Pilate. naar Pilatus. He's with Pilate and then he gets taken to Hij is bij Pilatus en vandaar Herod. wordt hij naar Herodes Back gebracht. to Pilate. Terug naar Pilatus. And then he's crucified. En vervolgens wordt hij gekruisigd. 7 times? 7 different keer. trials. At least 7 different trials. Op zijn minst 7 keer wordt hij heen en weer gebracht. In the space of 6, 7 hours. In een ruimtetijd van 7 uur. This is from the middle of the night and he's crucified at 9 in the morning. Van middernacht tot 9 uur AM, 9 uur 's ochtends. He hasn't eaten since the Last Supper. Hij heeft sinds de laatste avondmaal niet He gegeten. hasn't slept. Hij heeft niet geslapen. He's sweat blood. Hij zweette He's bloed. cried out in agony. Hij schreeuwde uit in zijn wanhoop. He has been arrested. Hij is gearresteerd geweest. He gets slapped and Hij spit on wordt and scourged. geslagen, gespuugd. They put a cloth over him and they're slapping him and mocking him. Ze doen een kleed over hem heen en ze slaan op hem. At least 2 times they scourge him with the whip. Op zijn minst 2 keer slaan ze met een zweep. They put a crown of thorns on him and they hit him on the head with a reed and make the thorns stick into his head. Ze zetten een doornenkroon op zijn hoofd en dan slaan ze op die doornen dat ze in zijn hoofd gaan. And through it all, he continues on the purpose. He continues on the path. En ondanks dit alles gaat hij door met zijn doel. Hij streeft naar zijn doel. Have you learned anything this evening? Hebt u iets geleerd in deze namiddag? Tomorrow, we're going to go straight to the cross. We just don't have time to do the trials. Morgen gaan we naar het kruis. Wij gaan niet over de oordeel gaan. So that will be your homework. Dat is uw huiswerk. Go and compare Matthew, Mark, Luke, and John Ga at those vergelijk trials. het evangelie, de berechting. It's the longest section of the whole story of the last days of Jesus. Het is een lange stuk van heel het gebeuren van het kruis. And you will see a man who, no matter what happens to him, he's committed to go forward. En jullie zullen een man zien die ondanks alles vastbesloten is om vooruit te gaan. And you will learn things you don't know.
En je zult dingen leren die je niet weet. Even as I'm sharing with you, I'm seeing and learning new things. Zelfs als ik dit met u deel, leer ik dingen, zie ik dingen. We will never stop learning about this story. We zullen nooit ophouden met leren over dit We onderwerp. will never come to the point where we're like, okay, I got that. Let's move on to something else. We zullen nooit op het punt komen dat we zeggen van oké, ik weet hier alles van, laten we verder gaan. What happens to us as we're studying the story of Jesus? Wat gebeurt er met ons als we het verhaal van Jezus bestuderen? It's not just that we get new ideas and new concepts that we consciously integrate into our thinking. Het is niet enkel dat we nieuwe ideeën, nieuwe concepten opdoen die we in ons denken integreren. But even without our realizing it, a change begins to take place in our hearts. Zelfs zonder dat we het beseffen, ondergaan we een verandering. Suddenly we realize we're not so interested in being the best and being the biggest and being on top anymore. We realiseren ons dat we niet meer geïnteresseerd zijn om de eerste en de beste en aan de top te staan. Without even thinking about it, naturally a change occurs in our behavior. Zonder over na te denken of bij stil te staan, gebeurt er een natuurlijke verandering in ons. And we stop pointing out the faults of others. We stoppen dan de fouten van anderen aan te wijzen. We stop complaining and griping about everything that goes wrong in our We lives. stoppen met klagen en klagen over alles wat verkeerd gaat in ons leven. We stop focusing on what we do well and we start sharing rather how weak and broken we are. We stoppen om ons te prijzen hoe goed we alles doen en we kijken wat voor goeds wij kunnen doen. As we fix our eyes on Jesus, We focussen ons op Jezus. we begin to run the race that the Christian life is called, that Christians are called to run. En we rennen de ren die wij geroepen zijn te rennen. It's something that we were created We zijn geschapen to encounter the story of Jesus, om het verhaal van Jezus te leven. to let it wash over us, to let it fill our minds. We zijn geschapen om Jezus in ons leven toe te laten, dat Hij over ons zou komen, dat Hij ons zou wassen. And my hope is that we've all experienced some of that this evening. En het is mijn hoop en wens dat we dit zullen ervaren. Let's pray. Laten we bidden. Jesus, it blows my mind that you, who had the power to knock the whole crowd down with your word, allowed Judas to kiss you. Vader, het verwondert mij dat u die de kracht had om heel de groep omver te blazen, toegestaan hebt dat Juda u kuste. Thank you Dank u wel for letting humans do what they did to you. voor het toestaan dat mensen u aangedaan hebben wat ze u aangedaan hebben. Thank you for telling them that it was their hour and the power of darkness. Dank u wel dat u hen verteld hebt dat het hun uren was en de uren der duisternis. And thank you for dying for them anyway. Dank u wel dat u toch voor hen gestorven bent. Thank you for dying for us. Dank u wel dat u voor ons gestorven bent. In your name we pray. In Jezus' naam bidden wij. Amen. Amen. Thank you, Annie.